Die komt straks in de orde. En we zijn er erg blij mee. Toen ving een roodbruine stam nog de ochtendzon op. Puur zederhout van Karandas. Later kwamen er raven tussen de al even gerafelde takken van de larix. Een schicht, de schaduw van één zwaluw schoot door de zomer. En in het sprookjesbos is plotseling de stinkzwam dwingend aanwezig. Doodgaan behoort tot het zeer weinige dat niet zou mogen. Toch wordt het veel gedaan. Het is een gedicht van Jan Eikelkamp, die recent is Eikelboom? Eikelboom, sorry. Recent overleden. De eerste stadsdichter van Nederland, de zolderste stadsdichter. Ik vraag nu het woord aan Kees Godefroy. Hypo. Dat de wiekslag van een gedicht je geest beroert. Dat de blik van een vrouw je in het ongeluk stort. Nog voor je het feest van haar zaligheid hebt geproefd. Leeuwin als ze is, doortrekt ze je lijf. Bedeesd van zulk een bijtgrage, lijkt je gezin ver weg. Want naar de wensen van het beest, jij, de prooi, kluister je haar tot slavin. Het ontwortelende genot van vele schonen. Nu mijn aandacht gaat naar het lijf waarmee je ziel me omhult als het hele universum. Waar een bleke maanschijf ons dicteert en ik, onder curatelen, met jou en met haar, de liefde bedrijf. Genealogie van de moraal. Zullen wij, roofvogels, machtig en sterk, vogels die altijd op lammeren praten, die lammeren plots naar de bek gaan praten, en schamen wij ons daar hoog aan het zwerk? Als rovende vogels zijn wij ons werk. We koesteren hun vlees ondanks het blazen, sterkte die zich op haar kracht kan verlaten en daken bekakt, van bisdom tot kerk. Laatste gedicht in dit boek. Nat kreng. Langzaam kook ik gaar in mijn eigen sop. Kan niet begrijpen dat we nu, 8:30, een afspraak hebben in deze kutregen. Het is stervenskoud. Er loopt geen hond op straat. Wat een baan. Wat een klote mop. Bibberend op jou te staan wachten tegen beter weten in. Want er rust geen zegen op mijn zwart romantische zaterskop vandaag. Je bent zo frieel, eerlijk wezen, gracieus, elegant, zwart op zijn frans. Die parel sta je, Atlantis herinnert. Kom hier, nat kreng, ik vraag je ten dans. Want manlief zit druk zijn werk door te lezen. Je hart is breekbaar, waar ik me verschans. Dankjewel. Kees Godefroy. Hieltje Jongsma. Ik schrijf twee talen, Nederlands en in het Fries. Ik ga het eerste gedicht met het Nederlands voordragen en daarna het Fries. Hoge druk. De zon straalt als een bruid voor het verkeerde altaar. Als ik over het oude kerkhof droom, dat bedolven ligt onder een witte sluier. De winterwind wacht af, onbewogen. In het oog van de storm open ik roerloos het voorportaal. Ga het schip in en doorsnijd de stijve poorten. Vroege vlinder verlaat de oude herenwagen. Ik volg haar van het grote venster. Wachten één voor één
graven aan de lucht komen. Ik zet alle zeilen bij. Zelfde gedicht in het Fries. Heen gedrukt. De zinnen strielt als een bruid voor het verkeerde alter. Als een oor het oude tjerp houdt warm in. Dat het dobbel leidt onder een witte waal. De winterwien wacht het al. Onverweeglijk in het eeg van de straal. Zonder roer hier ben ik het vlakbetaal. Keert skip in en snijdt de dichte koelte trog. De tiende vlinder. Dit oor herenbank. Ik volg je haar. Om daar het hege feesten. Verefter nien farinien. Greven aan het lucht komen. Ik zet alle zuilen bij. Barstens vol verbeelding struikel ik over een tip van de sluier. Tuimel van over in een dobbeloze diepte. Met aangeleerde vrije slag maak ik me uit de voeten. Koude houdt me gaande tot ik strand in slijk. Sleep mijzelf naar waar licht wacht en wat jou gewaar. De brandende zon scheurt wagger. Ik breek uit mijn modderjurk en leg me naast je neer. Jij pelt de laatste scherven van mijn witte huid en vangt een vis. Kraaienval, kraaienval. Waasterde vol verbeelding stroffel ik over een tip van de waal. Toemel je verroer in een dobbeleerse diepte. Maar onleerde vrije slag maait zich mij te vatten. Kjeld gaat mij geende, want ik stiek je in sliek. Sleep mijzelf naar je luchtlijf en we tijden waar. De banende zinnen squat bagger. Ik brek uit mijn modderjurk. En is mij nest hij wel. Do. Pels de laatste skipjes van een witte hoed en vangst de vis. Hiltje Jongsma, zo leren we ook nog langzamerhand Fries in de Café Elders. Patrick Prins. Sarfati. De vogels breken de lucht met hun gelach. Ze schateren de grond na. Lucht trilt onder vleugels, het park zucht. Even, heel even, is alles stil. De wind aait met één vinger de haren van de bomen. Streelt liefkozend het gras, geeft bladeren een poor. De koning dondert van zijn troon. Het park ademt mensen in, vreet honden op, schiet eenden uit vijvers, ettert fietsers op zijn vel. De zwakke zon verwarmt het lichaam, het park ontwaakt en gilt. Het park kent maar één moraal, voor kinderen met nieuwe ouders en pasgeboren fietsen. Het heeft hard asfalt en leeft niet mee. Relativering deel 1. Soms is bier niet sterk genoeg en hoort haar in doucheputjes. Relativering deel 2. Er liggen bosse bloemen bij een ingedeukte boom. Wat lief, de bestuurder had spijt. Dan de laatste. Zaak 19524. Setting film noir. Iets houdt je wakker. De avondmist ingehouden stemmen. Verkenning. De gang, iets langer dan normaal. De deur biedt antwoord. Jij speelt voeten voor de deur. Knokkels twijfelen aan hout. Er drempelt iets. Het sleutelgat lekt druppels licht. Dit is even jouw huis niet meer. Ja, ik ga nog verder. Pas op, pas op. Want het hout vibreert onder spanning van andere kanten. Er kraakt iets.
verkiest de sluipende stilte van de gang boven het geheig van ouders. Het uiteindelijk rapport, er is een bed gevonden. Patrick Priet, Anna Koster. Goedemiddag, bijna avond. Goedemiddag, Anna. Dag, jonge dame. Haar ken ik al 30 jaar. Het is morgen 17 maart en was de dood van de vier journalisten. Koos Koster was mijn broer. Dus ik heb even een gedichtje. Mag het iets harder? Of, Opeens hoor je dood op radio en televisie. Het is niet meer mijn plicht. Ik verzaak dat te vergoeden. Opeens en dan weg. Vlucht ik nu uit het bestaan en vraag me af. Zijn we er wel of ergens? Nee, we zijn niet vervreemd. Alleen het zoeken naar een borrelend uitkomen. Dat is soms moeilijk. Niet omdat de hartstocht is verdwenen, maar de meegaandheid van het omringende verdwijnt. Daarom nog even en we veranderen zonder te weinig te zijn. De bloem in water, sorry! De bloem in water heeft sterke klauwen en tengels in beheer. Geen les maar leven, leren. Geen leven maar dood. Verstrengeld onder die glazen koepel gaan ook mijn ogen dicht en hap naar lucht als bijna dood en vis. Veel te veel dood, slaap bloot. Wat is alleen zijn als het bezoek en vriendje doet denken aan je broers en een wederkomst op aarde? Ik ben nog niet helemaal kapot, maar zie wel mijn hele familie en vrienden langskomen. Terwijl Theo in zijn eentje een lekkere maaltijd geniet bij vrienden die wie eigenlijk verliet. Dan het laatste, zomer 2005. Waar moeten wij begrip en liefde en ontspanning zoeken? Welk strand doet rust aan de zee? Kun je mij in je armen nemen en wegvoeren naar de koele meren? Mag ik er vragen, ga je mee? Nu mag jij antwoorden, zeg maar ja. En verruimend ademen in een open lucht. Mijn klein hartje beeft en zucht en zoekt troost in je armen. De avond valt in geel de keel van de Daagse dauw die op de stad lag. De wolk, de zon, een stuk wolk, religieuzer dan bij Leonardo da Vinci. Morgen zwemmen in een bad met chloor en kaal gesneden gras dat vannacht beregend werd. Dank u wel. We houden even een korte pauze. Nu zijn er. Dus op de Van Eilders. De poëzie serieus neemt in een sfeer van warmte en ongedwongenheid. Ik geef het woord aan voorvoeren. Ja, we zijn hier bij elkaar. Bij elkaar om aan Loes Essen, die een lichtbundeltje heeft volgeschreven, om dat nu te presenteren. En mij is gevraagd om daar wat over te zeggen, dat wil ik dus heel graag doen. En voor dat doel heb ik dus die gedichten gelezen, die ik daarvoor eigenlijk een beetje niet gelezen had, maar nu wel, om mijn mening te vormen over de gedichten van Loes Essen. En dan wou ik eigenlijk eerst wat zeggen over het vormen van een mening. Dat valt nog niet mee om een mening te vormen. Ik heb hier ooit eens een schilderijen tentoonstelling gehad, waarop iemand mij feliciteerde van, goh, gefeliciteerd met je schilderijen tentoonstelling en wat hangen ze mooi recht. En een ander voorbeeld wat ik heb, dat is een paar jaar geleden las ik een gedicht over een spelend kind in een zandbak met allerlei emmertjes en dat soort dingen meer. En ik vond het een prachtig gedicht omdat ik op dat moment net grootvader was geworden. En ik dacht van, goh, wat kan die dat mooi beschrijven, een koddig kind. En de volgende dag las ik in de krant dat het gedicht was geschreven
door een pedofiele kinderverkrachting. Ja, wat moet ik nou van zo'n gedicht denken? Want het gedicht, dat verandert niet. Dat blijft precies hetzelfde. Maar ja, of ik het nou nog mooi mag vinden, of dat ik het, laten we zeggen, mag zeggen van jong, dat gedicht moet je eens lezen, dat is nou een mooi gedicht. Dat weet ik niet. En dan kom ik nu op Loes Essen. Je zal zeggen, wat een rare overstap. Maar ik ken Loes Essen eigenlijk niet. Ik ken haar van gezicht, ik weet, ze zit daar. En ik heb wel eens 3 woorden met haar gesproken. Maar verder weet ik van Loes Essen niks. Ik heb alleen haar gedichten gelezen. En die vind ik prachtig. Die vind ik dus heel mooi. En ik zal je ook nog een beetje zeggen waarom. Het lijkt of ze de gaatjes vullen die open zijn gebleven. En ik weet niet of dat voor iedereen zo geldt, maar voor mij was het er in ieder geval wel zo. Dat er zijn een aantal lege plekken in je leven, in je gedachten, in, nou ja, goed, in je zijn. En de gedichten van Loes Essen pasten daar heel mooi in. Ze vulden ze eigenlijk een beetje op. Het nadeel is natuurlijk nu wel, dat nu ik de gedichten mooi vind, dat ik eigenlijk geen kennis meer wil maken met Loes Essen. Want misschien is het wel een heel vervelend mens. Je weet het niet. Maar daar hoeven jullie je allemaal geen zorgen over te maken. Ik heb hier de bundeltjes van Loes Essen. Die zijn te koop voor €3,50. Hier in het café. Daarachter bij Ron, die staat er bij de deur, die zal ze verkopen. En ik zou Loes hier naar voren willen vragen om haar de bundeltjes te geven. Maar voordat ik dat... doe, wil ik eigenlijk Mieke van Beeren nog even bedanken. Die dus eigenlijk ons dichters allemaal op die gelegenheid geeft om hier op te treden, om hier deze bundeltjes te presenteren, om hier uitgegeven te worden. En ja, aan Petter kom ik toe, dan hoef je niet zo zenuwachtig naar te wijzen. Dus Mieke is nu eigenlijk geen eigenares meer van Eilders. Dat was er voor de tijd, hoewel ze zich nog wel, heb ik begrepen, met de dichters blijven moeien. Maar Patrick is nu de baas en wij hopen nu maar dat hij blijft volhouden waar zijn schoonmoeder aan begonnen is. Nou, Loes, hier zijn je bundeltjes. Je krijgt er 10 van ons uitgereikt. Die zijn voor jou. De rest is te koop bij Ron. En ik hoop dat dit het begin is van een glanzende carrière. En ik heb begrepen dat jij een paar gedichten zelf gaat voorlezen uit de bundel. En dan zou ik je nu de microfoon willen geven. Ja, ik wil natuurlijk nu eigenlijk gaan zitten en lekker gaan kijken en me even tot me door laten dringen wat hier gebeurt en hoe het eruit ziet. Ik vind het een prachtig uitzien, Floor. Heel mooi. Dankjewel, Floor. En iedereen die, nou ja, dat komt zo dadelijk. Ik zal beginnen met voor te lezen en later zal ik het weer aan jullie vertellen. De titel, Vertraagd in kleur, heeft Floor Voorman net uit Butterfly gehaald. Dat zal ik dan meteen als eerste voorlezen. Het is niet mijn gewoonte om een Engels woord te gebruiken, maar hierna zal blijken waarom. Butterfly. Jij in een kuipstoel in de zon, waardoor je schaduw op de grond een zwarte vlinder leek. We lachten droevig naar elkaar, wisten wat de ander dacht toen de ober aan je vroeg wat je poison was. Zwak, maar nog gretig naar alles wat je lijf aan leven op kon nemen, nam je afscheid van New York. Ik keek naar jou. Vertraag de film in kleur, te midden van gehaast zwart-wit. Het was geen hersenschim. We stonden stil en zagen hem allebei. Een grote witte vlinder boven een veld van gele caps. Alsof je opvloog uit een bloemenzee. Je voorging, steeds hoger.
waar hij voor eeuwig uit het zicht verdween. Van Venetië geen weet, is de titel. De stroeve romantiek van zomers honingheet van Sloepjong B, God Only Knows en de groene bloemkool in de sloot. Een Boerse jongen die sloom de ploet hanteert. Op de bodem liggen weer, hoofd bij de boeg, de ogen dicht. Te midden van melkwitte zomerwolken smelt het teer. Zoet water klokt, kikt aan oren en aan oevers, waar de dolle kervel trilt. In elke bloemkelk het stille zoemen, zwaaiend, topzwaar, barstens vol. In dezelfde sfeer gaat ingetast. Weer keer ik terug naar hetzelfde meer waaruit wij drinken, waar ik jouw koele huid langs mijn warmte voel wanneer ik in je kin de randen van je ring vinden licht betast, waar onze namen staan. Voor eeuwig jong, bron en getuige van mijn eerste herinneringen, ingekrast. Dank u wel. Deze gedichten zijn kakelvers, afgelopen week geschreven. Het eerste heet Het Verlangen naar Berlijn. Soms voel je een verlangen, zo hevig dat het je op dat moment al bijna meemaakt, dat je het op dat moment al bijna meemaakt. Vreemde momenten. Zoals het biertje waar je naar op weg bent, of een meisje en zo. Maar opeens zat ik te ontbijten in Berlijn, zomaar een imbies. Ergens kwart voor acht, ik kon het breutje horen kraken, rookte koffie en voelde de krant ritselen tussen mijn vingers. Om me heen dat kenmerkende gedempte geroezemoes. Dat is het verlangen naar Berlijn. Een wereldstad die geen wereldstad wil zijn. Het volgende gedicht heet Toevoegen. Zo wil ik zijn. Gewoon zo. Gewoon zijn. Het leven vormgeven zoals jij dat wil. En je niet druk maken. Als je zo af en toe als een advertentie klinkt. Of als een priester. In woorden de dingen vangen die geen poëzie zijn. En zo poëzie worden. De taal als iets vanzelfsprekend zien. Alles beleven zoals je het beleeft. Het is zoals het is. Omdat het zo is. Dat is de grootste troost. Dat je kan spelen in woorden. En niets meer bent dan je bent. Totdat er weer iets aan wordt toe. Het laatste gedicht heet De Bar. Twee mannen aan de bar kunnen gewoon stil naast elkaar zitten. Iets wat normaal alleen jonge verliefden kunnen. Maar dan zonder elkaar diep in de ogen te blikken. Iedereen zijn eigen kader en tenslotte verdwijnt de liefde meestal. Terwijl de bar altijd blijft. In zekerheid zoals je diezelfde tegenkomt. Als je maar betaalt. Maar dat geldt denk ik voor alles. Dank je. Voor Vroeman. Het eerste gedicht heet Voorbij. Is het voorbij?
Ja, voorbij. Er hipt een musje voor mij op de grond. Hij pikt broodkruim, terwijl hij mij angstig in de gaten houdt. Verder is er niet zoveel. Er ruist wat wind door de bomen. En het is stil. Er slaat een torenklok het hele uur. En het is rustig hier. Maar dat zal niet kunnen duren, omdat hier straks, zoals op alle andere plekken, in het algemeen belang en voor het nut van iedereen, de rust verstoord gaat worden. Omdat iedereen van diezelfde rust kan genieten. Met een biertje, een broodje kroket, wat achtergrondmuziek en kinderen die om hun moeder roepen. Heerlijk rustig, met z'n allen. Dat bedoel ik dus. Klaar. Droom. Ik droom dat ik naakt in de tram, of hollend voor de tram uit, of later in een vol café, als alle ogen op mij gericht zijn, wakker word en dat ik dan naakt in het volle café sta. En dat er niemand is die het ziet. Ik drink een biertje en ik probeer niet op te vallen. Is er iets? Vraagt de vrouw die naast mij aan de bar staat. Ik fluister. Ik ben naakt, ziet u dat niet? Maar zij zegt vriendelijk glimlachend, iedereen is hier naakt. Die kleren zijn camouflage om de aandacht af te leiden, waar het werkelijk om gaat, de inhoud. U heeft geen camouflage, of u heeft geen inhoud, of geen van beide. En dan toch nog maar even serieus. Tijd. Als ik de klok terugdraai, gaat de tijd gewoon door. Als ik de klok stilzet, blijft de tijd tikken. En verstrijken de uren zonder dat ik weet hoe laat of het is. Alleen de duisternis markeert het einde van de afgelopen dag. Tot het weer licht wordt, keer op keer, dag in, dag uit. Tot er na een dag geen volgende zal zijn. De tijd zal staan terwijl alle klokken tikken. Terwijl alle klokken gewoon blijven doortikken. Paul Voelman, die dus een nieuw idee naar voren heeft gebracht om een dichtersmiddag naakt in Den Helders te organiseren. We hebben even een korte pauze. Hij zegt dat hij blij is om weer terug te zijn na een hele tijd. Frans Sterken. Die gaat elders toch missen. Ja, als je niet regelmatig komt, dan mis je dat zeker. Het is deze week de boekenweek met alles voor grijze mensen. Laat ik maar een cent erbij lopen. Overgave. Geen orgaan is gevrijwaard. Alles vraagt erom. Niet het bloeden te stelpen. Je lost de toorn uit de rug voor je gevild wordt. De vingers aan je hand tellen, wondkorsten van je huid peuteren, de stuwende rotting delen met de ingewanden, de lamme darm ledigen. Onder het vlies trekt een hoofd voorbij, van binnen een en al nattigheid het zaad met schimmel bedekt, van het mes proeven en voelen hoe het valt. Zoetjes aan bloot gelegd, dat het standbeeld vervaagt. En maar hopen dat dat lang weg blijft. Vleugels. Een moedige zondag uitgezocht voor een tocht met een jonge held die van het bestaan alleen het grootste kent, zo vanzelfsprekend als hij op de wereld is gezet. Hij ziet zelf niet het bijzondere, het zuiveren van zijn engelbeweging, als hij met goddelijke hand van sturen de weg wijst die jij al hebt gevonden. Het geeft vleugels, een moment dat geluk veel gewicht krijgt, zoveel dat ik het van je rug til en ogenblikkelijk neerleg aan je voeten, voor je instort en eronder bezwijkt.
Men tuurt zich naar binnen. Recht zijn rug met een kapstok. Houdt men het lichaam overeind, ontdekt het vergezicht achter de dwalen. De plooi van gordijnen hangt loodwit in koele ogen. Strekt naakt bestaan uit. In het bed lepelt men zijn beker met suikerzoete beloften. Bidt een dankwoord, een schietgebed. Schenkt leven in gereedstaand glas. Dat walsen van geuren, van weleer, houdt zich met beide handen aan nu vast. Er is afrollen van handgeweven kous, die knispert, lispelt kunststof op. Zachte huid, het binnenste van benen, vraagt om de hand, om de nacht te ontslapen, te ontsluiten in het vuur. Lijf dat opstijgt, stoomt de adem tegen het ontketend raam. Daar sta je dan. Daar sta je dan. Dit heb je nog bij je. Een koffer, een tas, een jas. Al je bezittingen liggen verder opgetast in je hoofd. Je ziet toe dat de douanier het niet te veel vindt. Voor de loketten staat een lange rij. Je wacht geduldig, maar loopt verloren in de menigte. Buiten is het laat en saai. Schel neon schudt de ogen. Niet dat je hier wilt zijn of kunt blijven. Je moet zo nodig een kamer voeden met slaap. Toch weet je het niet. Er is iets met weggaan dat je heen en weer stuurt. Een steeds terugkomend vertrek in een aankomsthal. Iets met later dat vreet en naar de keel vliegt. Je steekt het mes scherp op. Dank wel. Werk van de toren. Ik had het net gedaan. Ja. Paraplu nummer 2. Terwijl ik op het west loop, die mij die rode paraplu gaf in de elders. Toen ik het gedicht Paraplu las, over een rode paraplu die Jan gevonden had. En die ik zo miste. Jan zat er die literaire middag ook en ik gaf hem die rode paraplu die die man gegeven had. Kom ik dus op het westeinde die man tegen, heeft hij het handvat van een paraplu in zijn hand. Zegt hij, ik zoek een paraplu. In de Utrechtse straat bij Café Bouwman ligt zo'n rode paraplu op straat, zeg ik. Zegt hij, ach, het regent niet meer. Gerucht. Hoe gaat het ermee, buurman? Ik slaap onrustig de laatste tijd. Om 2 uur hoor ik lichte stapjes op de trap. En niemand weet wat hij gaat doen. Na een uur komt hij zwaar klossend terug. En niemand weet wat hij gedaan heeft. Begrijp je? Klankkast, klankkast. Ik bots tegen je klankkast. Die brult als een vliegende storm. Druiloord en zeikert zijn woorden die ik opvang uit lawaai van brekende takken op instortende schuren. Parallele levens schalt het nu in mijn oor. Het is allemaal best. Het is prachtig. Hoe bomen buigen en oude vrouwtjes aan een paraplu de lucht in vliegen. Dank je. Wel een rol, hè? Ben je toch wel een rol? Werk van de toren. Natja van Albeda. Zit ze al op de rol?
1, 8, 2. Ik begin met een melodramatisch gedicht. Het heeft geen titel. Ik verzamel de bloederige resten van onze liefde en schik ze zo dat ik erom kan huilen. Jij gooit handen vol zand in het graf en kust je condoleancebezoek. Je bent al een stap verder in het rouwproces. Ik trap de bloemen plat en hul me in jouw lustopwekkend zwart. Onwapend. In dit vervloekte ochtendlicht fluiten veel te vrolijke vogels. Wakker worden, dingen doen. Gelukkig ben ik onbewapend. Het is hier de VS niet en kan ik niet mikken. Bouwmarkthorror. Hij is bang voor de praxis, maar dapper. Hij bijt op zijn tong, haalt adem, geeft zich over. De hal is zo groot en verdwaalbaar. Schallende stemmen door intercoms. Overal zagen en dingen met tanden, scherpe randen en puntige spijkers. Personeel in felrode shirts ontwijkt hij, gewapend met een folder. Want als je ja zegt, kan alles gebeuren. Door klappende deuren verdwijnen in de magazijnen. Wat zagen ze daar in hun grote machines? Nee, hij vecht zelf wel tussen de schappen. En nog steeds is de gele verf niet gevonden. Hij komt bij een deur die nergens toe leidt. Een hele korte, om over na te denken. Zonaanbidders doen nooit aan regenpijpen. Dat je vrouw nou. Koos Hagen. Ik kreeg zo'n half uurtje geleden een kleine schok door me heen, omdat ik de naam hoorde van mijn jeugdvriend Koos Koster, de vermoorde journalist. En als hommage aan hem heb ik toch een ander gedicht als eerste gekozen dat in mijn tas had zitten. Omdat hij op dictators en generaals en staatshoofden afging en keiharde vragen op ze durfde af te vuren. Herhalingsrecept. Prevelende man onder een zwarte hoed. Stinkende marktvrouw met dikke lippen. Blinde zangers. Kinderen op een vulkaan. Bastard volk van dwarse oren. Overal kiemen van kwaad. Daartegenover vaandeldragers. Heilige baarden, raszuivere schedels, op strak geregisseerde pleinen, goed kunnende marcheren, op slag van morgenrood, heldendood, geloof, gelijk, geweld, leven, neocratie. Wees sterk, slijp de missen, genees stad en dorp in een storm van vuur, een gericht van gestapelde boeken. Sla toe in het uur van de jacht. Geef bloed, operatie beschaving. Laat doden bij duizenden vallen, maar noem het bevrijding. Predik de vrede. Ergens in een dorp. Je in Afrika sprak ik een jongen van een jaar of 25, van wie de oogjes heel erg begonnen te lichten toen ik vroeg of hij al getrouwd was. De kale bas. Eindelijk de dag van plechtig op weg met zijn bananendier. Zij heeft hem gezworen te zwijgen. Voortijdig liefde sterft. Eenmaal binnen spreekt alleen de kale bas. Haar vader antwoordt traag. Zou jij verdragen, vrouw, dat deze jonge man en ik vandaag hier drinken van dit bier? Zij keert zich naar haar dochter. Zou jij voortaan in vrede kunnen leven als jouw vader straks met hem drinkt uit deze kalebas? Dan oom en tante, benaderen vooral de oudste met schroom.
en herhaal de grote vragen later als zij in het huis van jouw vader samenkomen. Met wat hij vader schuldig is, haar moeder, dranklustige ooms, de geit voor oma, beeft het papier zijn handen uit naar broers en buren. Standvastig als de grote berg brengen zij alles bij elkaar. Volgend jaar schittert hij, trotse Chaga, naast zijn bruid. Nou, dan nog een hele simpele. Bij de Maasai. De nederzetting telt 10 hutten. In elke hut een vrouw met haar gezin. 4, 8, 12 kinderen slapen er op de grond. Zij ligt iets hoger en apart voor als hij komt. 10 vrouwen delen hier 1 echtgenoot. Hij heeft het zwaar. Hij doet de ronde. De jongens passen voor hem op het vee, verjagen de hyena's met hun stokken. Het dagmenu is standaard melk, een hapje vlees en koeienbloed. Water als het er is. Er waren jaren van grote droogte, maar goddank, de hypotheekcrisis ging aan dit dorp voorbij. Leen, takken, koeienpoep genoeg, zo'n hut is gauw gebouwd. De nieuwe vrouwen staan al in de rij. Want de Maasai-vrouw bleef inflatie niet bespaard. Vroeger was zij wel 10, maar nu is zij nog maar 8 koeien waard. Koos Hagen, Bram de Waard. En 2 pils. Ik heb mij over het thema gebogen van deze avond, wat waait er eigenlijk over. Maar dat ging niet zo. Nou, daar gaat dit dicht over. Ik ontsmet mijn beker met cola en doe er water in. Want cola ontsmet immers beter dan water. Ik zucht en bijt een stuk uit mijn piano. Ik zing een toontje lager. Echt hiervoor de toetsen zie je niet vaak. Ik lach om mezelf, grijp naar de camera om mezelf te vereeuwigen. Ik brabbel wat meer op papier en voel mij een ware dichter. Ze waren een doorbraak op een stille zaterdagavond. Ik pak mijn gitaar op zoek naar de blues om de eenzaamheid op te blazen. Want wat waait er in Mozes naam nu eigenlijk over? Is het de blues die we te weinig zingen? Of is de eenzaamheid die we te weinig voelen? Is het de stilte die hoog over de altijd lawaaierige stad waait? Of zijn het de verloren tijden die vast nog wel ergens ronddattelen in de wind? Of is het alles? Waait eigenlijk alles over, uiteindelijk? Of zal er toch iets blijven hangen? Iets moois, iets kleins, iets heel fijns voor later, als herinnering. Er hangen er hier genoeg, verborgen in het geheel op zoek naar iemand die ze ziet. De rest waait eigenlijk over, zover ik kan zien. Als de appel niet ver van de boom valt. Ik peins over geld en ik zoek daar mijn zekerheid. Ik wil bedenken hoe ik het allemaal regelen kan. Alles, alles, alles moet op een spaarrekening. Die zal groeien, groeien, die zal groeien totdat het aan de voorkant van het getal over de rand zal stromen. Alles wat ik teveel heb, zal er overheen schuimen. En als de appel niet ver van de boom valt, bij mijn kinderen belanden. Maar ik heb helemaal geen kinderen, want die kosten geld. Ik heb wel een bankrekening en een biertje, waar het schuim over de rand heen stroomt. En als de appel niet ver van de boom valt, neem ik er zo nog een. Of een whisky. Of de liefde. Omdat ik er heel veel van haar hou. Dit laatste gedicht kan enigszins chockerend zijn. Ze zijn er vast klaar. Die mensen wegsturen. Magere Hein wil seks. De dood bekoort hem wel, maar mensen laten sterven vindt hij vluchtig en snel. Seks vindt hij meer een spel. Magere Hein wil vrijen, hij wil leven, hij wil de dood niet meer zijn. Genoeg heeft hij van de zwarte kant, de dood, het moet over zijn. Magere Hein gaat naar God,
gooit zichzelf op zijn knieën. Mijn God, ik wil vrij en ik wil lief hebben, ik wil de dood niet meer zijn. God wrijft over zijn kin en loert naar de bevende hein. Wie wil haar vrijen met de dood? Welke vrouw wil jou voelen in haar schoot? De angst daarvoor is veel te groot. Gehuild heeft hein de hele nacht. Liefhebben lijkt mij zo fijn. Dan is de dood maar zielig en klein. Mijn taak is om de dood te laten sterven. Dan kan ik het liefhebben niet meer bederven. De volgende dag snelde hein terug naar God. God, God, laat de dood met mij sterven. Dan kan ik nooit meer iemands leven bederven. Haha, jij hebt de oplossing gevonden tot slot. De dood laten sterven kan ik niet, mijn lieve man. Ik kan je wel die hoop geven, je leven lang. Brandewaard, we houden weer een korte pauze.